Simmer in Friesland, zo wil ik het juist maar nemen. Want het weer natuurlijk een complete simmerdag, maar die zinnen erbij en die hege temperaturen. En er stier nog een koeltje voor alle wettersporters. Nou ja, die wettersporters komen natuurlijk vooral in het weekend op je staan. En dan hebben we het over dat lange peerske weekend, wat er nog altijd een uitzicht of brengt het gewoon simmer, maar genoeg wien voor de wettersporters. Maar eerst even dicht erbij. Joen en vannacht. Ja, ik heb het op zo'n 6 tot 8 graden op het verste loon, maar flink helder waar. Misschien een beetje bewolking. Dat geldt ook voor het waardgebied. Daar een temperatuur om en bij de 10 graden heen. En de wind, nou ja, die is zwak, op zijn heest matig. En die komt nog altijd uit de oostelijke richtingen bij. Morgen wordt een dag met wat meer bewolking. En nog altijd wel flink wat zinnen. Die zinnen had ik de oerhoorn. En de simmertemperaturen binnen direct nog altijd zo'n 20, 21 graden. Zelfs met 20 en 22 graden in de kustgebieden. En zo'n 23 of 24 graden op de oorplakken in de provincie. En dan is het volop simmerwarmte. En de wind, nou ja, die komt uit het oosten en noordoosten. En die is zwak of matig. Ik zei het al, de zinnen had de oerhoorn. Maar er is wel wat bewolking meer als zoet. En dan terug naar de oordagen. En dan hebben we het over toch wel het waarbeeld op Tonsje, op Vreed, op Sneun. Dan hebben we het over zo'n 23, 22 graden gemiddeld in uw provincie. 23 graden op Tonsje en Vreed. Maar je staat er gewoon weer eens even meer zinnen. Sneun ik flink wat zinnen, 22 graden. En de wind, ja, die komt wat meer uit het oosten en noordoosten. En die zal matig worden. Maar verder prachtig waar. En die simmer zet in het weekend op Peerske Snijn en Peerske Manje terug. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.